Ik vind dat wel belangrijk dat je wat betekenis kent. Echt. Het heeft voor mij twee enorme voordelen. Ten eerste maak ik me enorm druk om de wereld. En dat is hier vet. Dus hier zit heerlijk. En ten tweede is het zo dat ik ervoor zorg dat er een hele grote net op een straat terugkomt. En een hele grote net, weet ik het, op mijn zolder bedaart. En ik probeer het alle keer weer, in die zin alle keer wat aan de praat te krijgen, alle keer wat rennen te krijgen, alle keer te repareren, te meisje. Eigenlijk alles wat mijn eigen zorgen, dat kan mijn handen wel meisje. Als je dik 36 jaar staalbouwer geweest hebben en je stekken werkt in deze wereld, ik kan heel Europa doorrijden. En ze zeggen dat ik bouwt, dat ik bouwt, dat ik bouwt. En dan denk je dat je onverwoestbaar bent. Maar dan blijkt toch dat vikingbloed er wel in zit, maar dat het ik ergens ophoudt. Hè? En dan kom je tussen zitten en dan veel je enorm in hoeken trappen. En dat doet de maatschappij een beetje en de regering en hoe je behandelen wordt en waar je hoer houden, waar je altijd het verwerkt hebt, wat je kwijtraakt je. En dan zit je thuis. En dan moet je wat. Nou, ik heb altijd al wat circulair leeft, zeg maar. En dan keep je zo'n handeltje en dan zit er zo'n klokje in en dat vind je dan leuk. En dan begin je met zo'n klokje om te prutsen en dan denk je, verrek, hij doet het wel. Nou, dan ben je zo trots als wat. En dan denk je, zo dat tweede klokje dan ik leuker. En dan blijkt dat gewoon enorm leuk te wijzen. En dat het enorm leuk is, dat kon je om je heen voor zien. Ik wil, dit is echt, ja, dit is mijn plakje. Ik vind het heerlijk hier. De radio zeg uit. Ik, Omroep Friesland, sorry jongens, dat heb ik altijd aan. Maar dat heb ik hier net aan, in de auto wel, maar hier net. Want om een simpele reden, ik bedoel, dat leidt me jou. De wijsheid komt maar jaren, hè? Verstand komt maar de jaren. Hè? Had ik, moet ik oppassen wat ik zeg, want ik wil je niet in beledigen, maar had ik nou gewoon een baan, mijn baan, die en hier, zou dat een hele hoop andere mensen hun werk doen, dan hier me niks mankeert waarschijnlijk. Maar in de staalwereld heb ik niks bereikt. Als je dan na die tijd zo dat mensen je nog heel lang mist hebben en dat besef heb ik nou, dat heb ik nooit weten, maar dat heb ik nou. En dat je gewoon goed wint in je werk. Dan zeg ik, ja, dan is dit is het resultaat ervan. Maar ik ben altijd wel mijn respect ontvangen op een bouw en mijn van, nou, Pieter Ridder, let maar gebeuren, komt wel goed. En dat heb ik ooit waarschijnlijk net bereikt. En ik denk dat dat voor mij best wel belangrijk is. Ik vind dat wel belangrijk dat je wat betekenis kent. Echt. Net dat je ergens een bijproduct bent wat ergens wat bij omrent en zo. Maar dat je echt degene bent die wij zo'n tik op oude rekening kennen.